Je kunt ook goede feesten houden hè, hier in de tuin. Vorige week nog een groot feest gehouden. De oudste dochter 16e verjaardag gevierd. Dus, Hier is Pablo. Hey, kom eens. Ja, mensen. Ik hou heel erg van het samenwerken met mensen. Ik denk dat je nergens zonder mensen kunt. Uiteindelijk als je een groep moet aansturen, moet je toch ook empathie en begrip hebben voor wat andere mensen drijft en hoe andere mensen zich zouden kunnen verbeteren. Nou ja, ik heb eigenlijk niks met wielrennen, tenminste. Tot voor een jaar of 2,5 geleden. Toen heeft mijn man een fiets gekocht en die zei van, goh, is dat niet iets wat we leuk samen kunnen doen? Toen dacht ik, ach, ik koop ook maar een fiets. Omhoog fietsen is niet helemaal mijn sterkste kant, maar vooral het omlaag fietsen, daar ben ik zelf grote fan van. Ik doe dat altijd met heel veel plezier en heel veel enthousiasme gooi ik mezelf de berg af. Maar ja, als je naar beneden wil gaan, moet je ook eerst omhoog fietsen, dus het hoort er wel bij. Nou, zullen we gaan, dames? Het feit dat als je dan boven bent en je moet toch een beetje afzien, nou, dat vind ik wel leuk. En vooral ook de derde helft, zoals ze dat dan zo mooi noemen, is ook altijd de moeite waard. Ik vind zeker hier in Valkenburg was de integratie eigenlijk heel gemakkelijk. Ik heb geen problemen met het dialect. Ik heb zelfs hier samen met mijn man nog een cursus lezen en schrijven in het Valkenbergs gedaan. Dus ik hoop ook dat ik hier nog heel lang mag blijven wonen.